Katali balan salikate, Tasala balam patalam patekate, Tasa katali kalam katali kalita, Salantrala kalakateli balista, Salam prana masaliya kalunka, Salam brala balam patala balunta, Lavalo prala balam samatosa, Sapata lokatrale balim petipe, Masabadana barobado salam kete, Salam pro salam priketi prante rakatasa, Rakatasa balam pate petelika, Mastrale bariba kabrasa nasteke, Shatra brana branda rambasa, Sambra sadale galanga di braniko, La prakatale balam sapatolipa, Abra lanka teketeli kalinka, Abra lampatali balam samelachito, Shabra salaka lanka talinkate, Shatroskata lanka tipranika sapata, Sadralka lanka tepreli kipete, Shemaseli balam pasobedos, Shapatorka prakato rolachito, Shapraska dilika rankata lankate predlachita prasita barapataka, Shamasta lampati kedrale drokodoska lampitelvite pranta masti benedika, Masaya kalampa sobrana brista lampiti danta prodachita karam sadakadel, Masaya karamba landelim peti prana lampeketo, Shapasalim peti riva raskaderakata, Masalacha kadoso, Shalam prana balonte predlachitoska, Shamasai kadali garanta kastila kalam samita lankate. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus, for freedom in my spirit and in my soul and in my heart and mind. I love you, Jesus. Shabra lampata brana brando dobroska lamprekete. La prekata askada linkati lankata. Shabra lampata la balankata la klita. Shatra salankete lankatupatai, Shaladrosa lankete lankatoka palon sapatorina, Ramasala barila hakata lankate, Shaladra la brando robodana lankete brali kaparansa, Masaya kalampatora klitari de kamska mataranta prikadeli maridika, Masabra los kadalum pati pralo brilika parela, Shalaskateli karan katali karolechi katalis kate, Shaskateli param sipatalim skamatalinka, Masalaha katali kati, Masakados kadalan katela katel, Shalaprala barubas kadalan kate, Shalam prala balam patala klika toska, Shamasanka tekedelika lankatasa, Samasaika tilika linta, Shalakatelika lankate, Shalam prala barapateli balankata, Maloska baro santa prilika prale chapatoska, Shalam prano lodrela garili garuma, Shama sanga duska da langa di langa dobrani gambra, Lambra solombra katali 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 katali, La prala barapatep sebetalipa pilimpa matorili maroli hanskadei, Masanta lantri la karakateka, Shatra la baranska baskadaruta kalonka trali hakata, Shamalanta prali pratoska, Shalam prani patoska palumpase, Shamoska barombadaska delinkati kataranka, Shakatali katoska pransa paliskati, Masele baram sa matalinta prita lamprani paste bedela,
Namalenska malanga dale brula chamska matasaika. Sabasalanti prita meli klimpesite. Sabrana masodunska maroska boskadi. Shatreka delonta metrim patani pripeteri. Shama sebedela brinda lamraska maroska. Shalam pralot katili kalim sepilikati. Shama sayaka masameli khanti pite. Shatrepeter kanari kranta kasakata. Sarala hakatali sarila. Sarila barensi merantope. Shapatolom patipana kakadel. Kakadel ampatapre. La patapre. Lipra libabalinda barumbados. La brapada lamraska la linga de cadela. La malamba doso lomprani matupati. Shapastolom patano linketi prana mostanta. La masaya karapsa lipati prana patumpa. Pateli palumpa tumpati ranta kasakata. Sakatali karamsi patonessa limprena kipete. Ramasala balansi lankata. Malampatoma saikati prakatel. Halleluja, dank u Lord. Thank you Lord. Dank u Heere. Halleluja, God almachtig. We loven en prijzen u Heere God. Almachtige Heere. God van Israël. Shalom prala balampata la blanda la pati. Shama sampikana mosti manete. Shatra pateska di lanka tapitana lomska batoroska. Shama sayaka braso vole hamsi katosila. Katosila barimsi mitolinke katari. Shakedeli kalamse metasoi kasiketasi. De Heer heeft mij 2 dagen geleden bevrijd door gebedsbevrijding en genezing. Bevrijd online op YouTube van een geest die in de familie was en in mijn leven. Dat is moeilijk uitleggen. Ik vroeg om een levenspartner aan de Heer. En die persoon zag dat we onze levenspartners niet vertrouwden in de familie. Waardoor de vrouwen ook op afstand bleven van mij en van familieleden. Daar ben ik van bevrijd, verlost en geheiligd door Jezus bloed. En nu zal er een levenspartner op mijn pad geplaatst worden, zoals de Heer gesproken heeft. En nou ben ik bevrijd en voel ik veel rust in mijn ziel, een vrede in mijn hart en mijn verstand. En ja, ben ik aan het ontgiftigen van die bevrijding die ik heb gehad. Ervaar ik dat ik een beetje grieperig ben in mijn neus, mijn keel en een beetje in mijn hoofd. En lichtelijk een beetje grieperig, griepelig. Ik ben dus bevrijd door de Heer Jezus. Door een broeder die online met mensen bidt, een profeet die voor mij gebeden heeft. En nou krijg ik meer aandacht en zal ik mijn levenspartner mogen ontmoeten. Want de Heer heeft dat gesproken. Ik sta er open voor en ik zal een gezin stichten. Halleluja. Prijs de Heer, is mijn getuigenis van wat er, welke datum is het? 2 juni 2026 heeft plaatsgevonden in mijn leven. Omstreeks middernacht. 12 uur 's nachts. Ben ik bevrijd door de Heer Jezus van deze heksengeest. En nou heeft de Heer me beloofd, door die profeet ook, dat er een levenspartner naar me toe komt. En dat zij aan mijn zijde wordt geplaatst. En dat we een gezin zullen stichten. Prijs de Heer, halleluja. Hartsverlangens die vervuld worden door de Heer. Bid voortdurend in de geest zonder ophouden. En dan gaat de Heer je boven bidden en denken zegenen. Shabalampra labalampa is mijn getuigenis. Van wat er 2 juni omstreeks 12 uur 's nachts
op 3 januari heeft plaatsgevonden in mijn leven. En gewoon hele diepe vrede in mijn ziel en rust in mijn hart en denken. Dank u, Heer Jezus. Loof zijn heilige naam. Glorie aan God. Shabralam patali katasko. Samastabada ali branda mastebedel. Shemalam prana mastebedeli kalenka. Masala baram patepreli barilika patreli. I praise you, Lord. I worship you, Lord, in spirit and in truth. I thank you, Lord, for every blessing you have added to me. Shabalambra salampete. Thank you for the freedom in my soul, mind, spirit, heart and body. Shalambra nabalampate. Thank you for your light of your salvation in my heart, Lord. Shabalampatala balampa. Shabalampa, the joy of thy salvation. Shalampatala balampatela. Shalambrala balum samatarosa. Malamprala balampatala balinda, the joy of thy salvation. Shabralamprala balampatebadela sito. Shamasala pateli kalankatita. Shapreka patara lebranda mastibanesta. Shamastabala ligalanga do badista. Shamasebeno salampri katorila. La masaya kalankatariko. Shalakatariko kalankataska. La masaya karali hakatali klotosoto. En gisterochtend, broeders en zusters, sprak de Heer met luidkeels door mijn mond heen tot mijn ziel, tot mijn hart, tot mijn verstand. Luidkeels door mijn mond heen op de galerij, buiten. Dat het een korte periode zal zijn en dan zal ik mijn levenspartner ontmoeten. Zo sprak de Heer. En kort daarna, diezelfde dag nog, werd ik bevrijd van de geest door een broeder heen die voor mij bad, die in de familie zat, waardoor wij vrouwen of mannen niet konden vertrouwen, onze partners niet konden vertrouwen. Ik ben ervan verlost, dank u, waardoor de vrouwen ook op afstand van mij bleven, omdat de Heer dat zo had gewild. En nu ben ik ervan bevrijd en kan ik een levenspartner ontvangen in mijn leven. Dank u, Heer Jezus. En van het weekend, zaterdag, was er een broeder aan het bidden. En die zei ook dat ik een levenspartner zou ontvangen, waardoor ik nog dichter bij de Heer zou leven en alles zou geven om de Heer te dienen. En het een godsvruchtige vrouw zou zijn die aan mijn zijde wordt geplaatst. Dank u, Heer. 3 dagen achter elkaar heeft de Heer gesproken. Zo zal het geschieden. Prijs de Heer. Shalambra salamprani katalota. Shalaprala balampatala empatela. Shabralampatolo klantala patosolinta. Shamalambra salampra katali kalomtika. Mosaya capraso nostarinta. Masabe sorinda nastalingedela. La prala balampra katali kalakatoska. La prakateli balampranza lanketeke. Shamateke trali kalakatak. Shalakatak prali kadakatek. Shamastalampateli kalankatapasai. Masaiskalampatelim patiprani patalin. Masaya kalanki pitorila. Shoski pilampa nasti branza landrista. Lanza landrista. Lanza landrista. Lanza landrista. Masa braso drona ramosa. Lama sobradali glanga bilochita. Shapalom praso role haketosa. Zo bemoedig ik jullie mensen dat de Heere bij machten is oneindig veel meer te doen dan wij kunnen bidden of beseffen. En weet dat Gods gedachten hoger zijn dan onze gedachten en zijn wegen zijn groter dan onze wegen. Hij heeft vele wegen en vele manieren waardoor hij ons kan zegenen, bevrijden, genezing kan schenken, verlossing,
of ons kon zegenen boven bidden en denken. Want de Heer is bij machten oneindig veel meer te doen in ons leven dan wij kunnen bidden of beseffen. Prijs de naam van God. Halleluja. Shalambra, salambra, kadalim, pete. Nou wil ik jullie bemoedigen. Als je op een belofte van de Heer wacht, wacht geduldig en bid onophoudelijk. Want de Heer zal het je geven. Hij zal je belonen. Hij zal je belonen in Jezus' naam. Shalom prala balam patele balenta. Ik wacht ook al jaren op beloftes. En nu zijn er zoveel beloftes van de Heer in vervulling gegaan in mijn leven. Halleluja, dat is ongelooflijk gewoon. Heel bijzonder, heel mooi, geweldig gewoon. Ik prijs de Heer. Ik heb een plek waar ik kan wonen. Ik heb leuke mensen om me heen. Ik heb goede begeleiding om me heen. Ik heb mensen waar ik mee kan praten over het geloof. Broers en zusters hier aan mijn zijde. Ik heb alles. Halleluja. Ik heb meer dan genoeg. Ik heb zoveel in overvloed van de Heer gekregen dat ik wil uitdelen. Ik heb meer dan genoeg. Ik kom niks tekort. Salam bra salam patebrali kanta. Shamalam prakateli palapataska. Ik heb meer dan genoeg in overvloed. Salam prale balompa. Salam prola balanta. Ik ben de Heer dankbaar voor alles wat hij me gegeven heeft en gaat doen in mijn leven. Ik dank de Heere God voor jullie, broeders en zusters en mensen die niet geloven, dat de Heere jullie zielen behouden. In Jezus' naam. Salam brala balam patale balita. Salam brala balam pato solon katalanka. Heer, ik bid, Heer, dat u uw woord van verlossing, bevrijding en genezing uitzenden door deze video heen, Heer. Naar hen, Heer, die verlossing, bevrijding en genezing nodig hebben. In de machtige naam van Jezus Christus van Nazareth. En dat u hun vervult van de kruin van hun hoofd tot de tenen van hun voetzolen met uw heilige geest in Jezus' naam. Met uw genade, Vader, en uw liefde, Heere God. Heere, raakt u hun aan, Heer, op de plaats waar ze zijn en verandert u hun leven en hun levenswandel en hun gedachtes in Jezus' naam. Rabra lampata lampa, Shapa lampa la balampata lampate, Shapa la prale balampa sobodoska, Shama lampra salampri balinketela, Malabra li balampa sobadasa linka, Shalampra la balampata lenta, Shalaproska la lampata pralika lampa, Shalampra la masa lampete prani pateli, Pateri palampraska dala balon sabalinda, Shamalambra namarobadani granda langade, Shalandra la galankateke, Shakateke prilika takatrasa, Masakata la kalompsa matani priketisko, Melahaska danzo linka tapito lanka patani kistalinga, Landraska marole hanka pasaya kamastalanteka, La sala karole hanka panostiko, Shamastana brosando mele hupasaika, Shalanka tobrana bronsalindo lingasta lange, Langa lange, langa lange, langa lange, La patolonta parola hapatani pridi caprani caprasta, Shapalamprana pastoreli malumska matorila, Masaya karale hakatoso lumbras salmastokadas, Shamatokadas kadeli kalankatei, Shalantrali malanta peli caprila, Naprale balumsa matani pricosta, Shalambrosa lamprane patali patila, Shapalumsa matosa lankete, Shalambrala malampatili kanto, Shalambrasa lampitelika, Shapalopatoka, Shapalopatoka, Shalapalempate preli palampatano saya, Shamalampateli balinga, Shamalempateli balinga, Vasabrana balampateli karaketo,
Sama sali balista, sapa sapatali palokata, salakateli kalenkateli balinkai, las koska, rokatoska, malonsa palisto, malambrana masanta liprana mastebedela, shamasalenta prikasta malosti prikati, maseka delinkata katali kalonska matalita balanska maraske delekai barele barala barula, shamalamska maramsa kitorinta, shantalinka tepeteli pilikai, shamalanka toba samasokate, lesela balampatika, shamasobodosalanka, Lona salinka telika role haska, sama sala balampasaikate, shalaska delika linkata, katalinka katoso, pasabada sabarola hakatala, shalaka telika lanka, shalaka toso lonkate, masaika basoka daso role hankatela, lasaka delika linkate, Shalankatala kalokatala, Lasala balampa sopadaso, Lasalampa doso, Shabatolompata katali kalaketa, Shapalomprana masampateli kaprelika, Masobelo himpasepa, Shapatani praketo marubedeso, Shamandolenda milika matari, Shalantrani manosa linka prekatika, Shama celebrile hapetoska, masanta lankete nari kritohite, shalandrani mastidi bariskedi, shama stana bronza lamprekete lenta, malaya lamsi matoroskade, malaskadali baransa melochenta prita, masoba deli barinta la katipe, shama sta la brandori la hakatali kesto. Masaka dala kalantalito, shamasteli kalamsi matoska, shamastosa linketika la haketani, shapraseli balakateli kaleta, shamastali kaleta palikatrasi, krestakari krilonkata, la prana malokodos, la sala balom samatosa, Shama lampatane balu patripa, Shapra la bronza pati di prante patrika treli. Shama saka dele barila mastema na la rila haketoska, Shama salamprani patoso lomprani basito, Shama seli balinka teli kalanka, Masaika teli balinsa matalita, Shama lamsa mareli barikate, Shamaleika brasa rampato manasta, masanta prenta ribrela haketo, shapatolonkata libarikate kedrela, shamalamsa matolonkati lonkata, maseika dasa lintrana mastelika, shalambroso lompatele balampatalito, shalamprala balampatala balanta, shamaseka deraya karakete, Shalantaraya karakete, Shanalanta pelon patabrela, Masabelo heila, Lanta kasokada lohita, Shamalantra liboreska, Masanda lamprano melicha patika, Shapasto bella, Palei prelika preketep, Shima trasuka, Shandaka naradrel, Rita kadrosa kasuka, Shalandral kalakatel, Nabra lampreli baliska, Shalampra solempati prana, Masele kalita, Shalatral kalankatela, La salabarele barola khanta, Masebrela hipeti, Shama Santa Lambra Salanta, La Selka Lanka Telita, Shalampra la Balompa, Shama Lomprana Balampetelita, Shama Soka Dali Galankate, Shalambra la Balumba da Solonda, La Masalikati Lankatana,
Shalatra likalakatos, Shalakata likalakatos, Shabra lampatoso lomprana patoka draka, Shamastra la baranza marile carenza lingro, Shalangro salanga deli galampeteli palinska, Masabra la bronza lampreta olimpatelica, Shakatoska tal kolonkate, Shama soba de la galanga, Shama soba de la galanga, Lamastara la balampati, Shama stele balimpati lankata, Namara la brasa lambra salimbra, Shaprakateli kalinkate, Namasakadoso, Shaprakadela impati prana praselihai, Shalantra la calonza la ketorili cantra, Latra li baranda nostaransica, Shekedelica linketike, Shekedelica linketike, Shekedelica linketike, Trasepete prani matrempa, Shaprapatali palampatopa, Shatreketroska mariste lanta liketa krota, Rokodoska la likalinkatei, Rokodoska lankrele hakata, Sholosa linkete, Shalambroso lompratoso, Shalampraso lomprike prike piteli palite, Prasam semesta, Wateli balamba, Wadala wala, Wadeli galanga de, Gragada, Grogos, Gragadila, Galongadila, Galinga de, Galanga da Kalanga, Shakatakalak, Trasaket, Trosotska, Brasalom, Braseke, Trasakatrak, Sokatrak, Shapra Sobadila, Malum Samatalonta, Lantra Likalankateska, Shaleska Lenkateli Kalinka, Tosoya Karaska Deli Kalin Printa Mana Mastedi, Masai Katana Masilika, Masolo Haskadila Kaluska, Las Kaluska Paronza Madosa, Masela Antica, Trosoya Karila, Trasaka Drona Bronda Ramsa Madosa, Lambra Labrada Lamba, Lambrana Labradico, Shatrakatupa Shatroskati Palunska, Shama Sakadila, Shalaskada Salito, Shakadroska Dosa Lamprane Pasedika, Masoska di Lankate, Maselenta Lipranosa, Shamosaya Cabrasa Lamprana, Shalamprana Mosankate, Shakatelika Lansalika Lachakate, Latralika Rola Hakatrasa, Shatralaska Delicati, Shadraliska Dicati, Liskila Kalonska, Rapasoska Linkata, Rabrasoska Dilika, Shalantra Salon Patoso Lonke, Latrobra Nebra Lopadus, Shapra Lompato Prelik Pratala, Shapratala Barosa, La Masaya Kamasa Linkati Lankata, Masaya Kalankate Likate, Shatroska Dalonkate, Shamasanka Dalankata, Masele Barenda, Shamalon Sabarosa, Abarosa Barulichai, Shapatoka Prasakatali, Shaprala Balon Pateli Balon Pasai, Shabrele Barole Hapatani Palita. Shalom, everybody. Shalom, everybody. Shalaprala Balam Pateli Balenta, Lama Salanta Likatala Saya, Nama Lamprali Balam Patepe, Preli Kalamprani Kosalanta. God bless everybody. Hallelujah. Abra Lampato Solonka, Talamprani Matolita Pareli Haska, Raska Delanka de. God bless everybody. Shalom pra la baluka, Shamastra Salankate, Shatredi Kalanka Trana Marola Hansa,
Shalom, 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 everybody. God bless everybody. Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Shabbat.